nou moet het goed, hè? Ja? Kijk. Kijk eens, hoppa. Dat is geen knetsprot, hè? Wel. Wat bleef? Dat is geen knetsprot, hè? Nou, ik vond dat een behoorlijk strakke actie. Ja, dan was het even wel, hè? De zon, hè? Nou kan ze wel vliegen. Ja. Ja. Nou, laat hem maar schaar dan. Ja, mooi. Bijna tegen Ja, Mitch, daar was kruisman het te aan. laat, jongen. Daar heeft ze bijna het, een vliegtuigje in de kop van Geluudsman Joos Smeets gehad. Probeer het nog eens, jong. Wat doe je? Dat was niet de bedoeling, denk ik. Maar... Dat is altijd maar de vraag waar je naartoe gaat, hè? Wat gewoon. Ja, joh. Nou, Jij bent echt ja. Briljant. Nou, hartstikke Ja, mooi. eigenlijk was het mijn schuld, hè? Ja, Jone. Ja. Eigenlijk was het mijn schuld, want ik zei van doe nog eens. Dan moet hij op de ladder gaan En dan staan, willen we hè? even op de ladder gaan sturen. Dan vind ik. Ik weet niet of dat verantwoord is. Ja, is minder. Maar volgens mij ging hij nog beter als Ja, net. Komt Ja, dit een op de stuk dichter tv? hier. Is dit live? Nee, het is niet live. Het is niet live. Ja, komt dat op de tv dan? Misschien. Dus wij lachen om home video's of wat? Ja, nou, bijna. Maar dan had het vliegtuigje eigenlijk het hoofd van Joos Smeets moeten raken. Dan was het funniest home video's geweest. Kijk, hier Ja, pap, maar hè. wat sneller reageren. Maar dat was een beetje lastig. Oei, wacht even. Welke van de twee is van jou? Ik probeer niet Die meer. met die bal. Die met die bal? Ja, Oh, met een vliegtuigje. Dat is een vriend van hem. oké. En wie is die meneer dan? Dat is zijn vader, mijn man. Oké. Dus jullie horen wel bij elkaar. Ja, we horen wel bij elkaar, ja. Papa! Oh nee. Wie doet dat nou weer? Papa, nu mag je hem echt zelf gaan pakken. Nou, ik weet niet of pap toch nog aan kan. Nee, echt niet. Nou, Hij moet wel wat te doen hebben, hè? nou. Jij was in de tuin aan het werken volgens mij. Ja, we zijn nog steeds aan het verbouwen en ook in de tuin aan het werken, ja. Dus, En verbouwen, dat is hier op de hoek. klopt. Dus nog niet zo lang hier in het dorp? Jawel, we wonen wel al, even kijken, 8 jaar of 9 jaar in Heidhuizen. Eerst op een andere plek gewoond en nu sinds vorig jaar verhuisd naar de Pastovenkruchtenlaan. Oké, en en jouw zoon is dat is de bijdehandste thuis? Ja, dat is de bijdehandste, ja. Dat is echt de clown. Ja, papa, ga je nog... Nee. Papa. Nee, papa. Nee, ga Ja, je maar. papa is aan het verbouwen. Dat is niet zo. Ik ben bezig in de klas. Papa, Ja, jij Vince. gaat dat doen. Ja, die moet erin. Ja, maar die komt vanzelf wat eruit. Nee, papa, ja, kom op. Nee, papa. Dag of 4 duurt dat. Ik ben zo blij dat de tweede poging nog te redden was. Want nou heb ik een stuk minder Maar schuldgevoel. laten we wel vertrouwen. Je moet je toch nog een keer op Maar de ladder gaan neem met staan, hè? die Ja, al die poes, oren. klim jij eens in de boom. Ja, die poes van ze sturen. Ja, dat zou mooi zijn. Als die poes er nou inklimt, dan Ja. kunnen we de brandweer bellen. Ja. Dan kunnen ze meteen het vliegtuigje eruit halen. Stuur eens op je zak op zitten. Wat is Ja, op de wat is ladder, ze aan het of wat? verbouwen? Nu ben ik het te laat aan het slopen. Oké. Is. Is hij goed in slopen? Ja, we hebben de eerste en tweede verdieping al gebouwd. En nu alleen de benedenverdieping nog. Dus ik moet zeggen, hij is heel goed in slopen, maar ook in opbouwen. Oké. Ja. Dat is alles zelf? Alles, wie nou wel. Ja, meestal wel. Ja. En had het al red mijn man is cluster of weet het, helpt mijn man is cluster geweld. Nee. Dat kom ik kijken, maar zet goed, kun ze goed zelf. Nou nee, want je zou alleen bellen als het niet af was gekomen. Oh ja. Maar dat de is eerste en niet tweede nodig. verdieping die zijn af. Ja. Ja. Oké. Dus, ja, ik had er wel alle vertrouwen in. Dus komt wel goed. Ja. Maar nou is het niet Tegelen en zo doe je ook zelf. Tegelen? Tegels Dat is zetten. die Venlo of nee? Oh, nou weet ik waar Junior het van Het heeft. valt niet ver van de Heeft hij boom, van zijn hè? vader? Tegelen ga ik wel proberen. Ja. Nou, Ga ik wel proberen. Kan ik het er altijd afkappen, als er niks is. afkappen. Nee, het stukwerk en tegenwerk en zo, dat besteden we wel uit. Maar leidingwerk en dergelijke en
muren metselen en slopen. Dat, Ja, kijk, het tegelwerk is leuk, maar we kunnen beginnen als ze er zelf 3 dagen aan bezig zijn in het teer zitten, dat op een dag. Dan kun je beter gaan werken. Dus, Ja. Over werken gesproken. ja. Heb je nog werk? Ja, Ja? zeker. Nou, jazeker. Zo zeker. nou, zo zeker is het niet. Ja, ik heb nog wel werk, maar ik mocht niet werken. Oh, en waarom mocht ze niet werken? Vanwege meneer Rutte, dat heeft het verboden. Oh, meneer Rutte. Ja, en we hebben een kapsalon. En die, Nee. die zal vanaf december dicht. Dus. Ik heb dat gewoon doet dat klussen niet. Ja, Komt er nog wat? Ja, wat fijn is het niet. Maar die is kapper. ja ook. Ja. Oh! Wat is er nog meer? Ja, en zonnepanelen lag ik ook wel eens op de daken. Ja, dit is een veel voorkomende combinatie, hè? Kappers die zonnepanelen leggen. Ja, Ja. Ja, zeker. Dus, En wat duistig? Ik werkte bij de Rabobank, maar ik ben per 1 november gestopt en nu ben ik met een jobcoach bezig. Met een? Jobcoach, dus ik wil totaal wat anders. En waarom ben je gestopt bij de bank? Omdat ik eigenlijk merkte dat de bank niet meer goed bij me paste. Je had geen zin meer om mensen te besodemieteren met... Nou ja, dat wil ik niet zo zeggen, maar... dubieuze hypotheken en zo. Ja, nee, op een gegeven moment kom je erachter dat je moet wel plezier blijven houden in je werk. En als je dat niet hebt, dan word je ook alleen maar doodongelukkig. En En wat haalde... Nee, hè? Was maar een geintje natuurlijk, wat Ja, ik net ik zei. kan wel Maar, tegen geintjes, hoor. wat zeg je? Ik kan wel tegen Je kan wel tegen geintjes, geintjes. dus, Nou goed. Nee, maar wat was het belangrijkste waardoor je dat plezier kwijtraakte dan? Het klantcontact. En het werd allemaal gecentraliseerd naar Eindhoven, dus de balans was weg tussen privé en zakelijk. Ik had altijd het werk op nummer 1 staan en op een gegeven moment hou je dat niet meer vol. Voor je gezin? Ja. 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 Oh, Ja. Dus op een gegeven moment blijkt dat toch niet zo'n goede combinatie te zijn. En kun je beter iets doen waar je echt gelukkig van wordt. oké. Ja. Hey, Hey, is er hoe nog kom je gewoon eruit? kwijt? Die vlucht, ja, ik heb toverkrachten. Oké. Jij kunt vliegtuigen laten neerstorten. Zou ik niet mijn werk van maken? Hey, en jobcoach, wat houdt dat in? Dan ga je onderzoeken waar je nog plezier uit haalt en wat je dan zoekt in je nieuwe baan. Met andere mensen. Ja, dus een jobcoach ga je eigenlijk terug naar het verleden van waar werd je altijd, waar kreeg je energie van en wat deed je vroeger met plezier en wat heb je gemist in je vorige werk en wat wil je nu absoluut niet meer in je nieuwe werk? Dus jij kent het begrip bore-out, ken je dat ook? Nee. Nou, de bore-out dat is geen burn-out, maar een bore-out is dat mensen zich enorm vervelen. Oh ja, Ook dat op kan me hun wel eens werk. voorstellen, ja. Maar kun je dat een beetje vergelijken, dat mensen bijvoorbeeld het gevoel hebben dat ze op een kruising staan of een tweesprong staan? Ja, en dat het is niet altijd even makkelijk natuurlijk om je vaste baan op te geven. Die zekerheid en zo. Maar ja, het was ook niet zo'n moeilijke keuze om de keuze te maken zeg maar, tussen zekerheid en geluk. Ik bedoel, als je niet meer gelukkig bent en dat werkt op een gegeven moment ook door in je gezin, ja, dan moet je toch een keuze gaan maken. Ben jij blij dat je die keuze gemaakt Ja, hebt? ja, in het begin was het zeker wel wennen. Want ja, je bent toch je vaste baan kwijt en je vast inkomen en zo allemaal. Maar Ik snap dat wel hoor, dat gevoel wat jij had bij de bank. Want ik heb nooit bij een bank gewerkt, maar ik ben wel natuurlijk klant bij een bank. En je hebt de bank echt in de afgelopen 10, 15 jaar, misschien nog wel langer, die zijn steeds verder op afstand gegaan. Hè? En Ja. dat merkte jij natuurlijk, want je had het net over contact met klanten. ja, Dat had jij dus ook. ja, zeker. Zeker En nu inderdaad. heb je weer echt 1-op-1 contact met mensen. Ja, nog niet. Hè. Ik ben even met een jobcoach ben ik nu aan het onderzoeken van wat wil ik nu dadelijk. Oh, Dus ik heb nog geen nieuwe... ik dacht dat jij jobcoach Nee. bent geworden. Nee, ik ben nu nog op Oh, zoek jij naar... zit nog... Ja, Je zit nog in de in de zoekende snuffelstage. fase. Ja, Oh, nu snap ik het. Cameraman. ja. Cameravrouw. Cameraman. Cameravrouw. De cameravrouw. Geluidsvrouw. Nee, ik weet het niet, dus het komt wel goed. Maar volgens mij iets met mensen. Ja, dat wel. Ja, dat is zeker wel. Het contact inderdaad. En ik ben nog heel graag buiten bezig, dus we zien het wel. Maar volgens mij zitten jullie toch allebei wel redelijk lekker in je vel nog.
Zeker, zeker. Je moet er zelf wat van maken, hè? Nou ja, jij hebt op dit moment dus geen werk. Nee. Jij hebt op dit moment ook geen werk. Nee. Nee, maar het wil niet zeggen, we hebben er ook wel avonden of nachten van wakker gelegen. Maar op een gegeven moment moet je ook zeggen op een gegeven moment van ja, we kunnen er niks aan veranderen. Dus we kunnen er ook proberen om het beste... Het mooiste ervan maken. Ja, en Toch? het belangrijkste is altijd nog de gezondheid. Hè. Hij heeft corona gehad, hij is ook hartstikke ziek geweest. En dan denk je wel van ja, gezondheid is toch het allerbelangrijkste. Ja, geld is niet zo belangrijk hoor. Je hebt het Ja, nodig. zeker belangrijk, je hebt het wel nodig. Nou, Je hebt het nodig, maar het komt op een gegeven moment wel een keer goed hè. Maar Dat wat doe je op een gegeven moment, wie het kreeg? Ja, wat dachten ja. Toen hij het kreeg, corona. Vorig Ja. jaar. Ja. Ja, toen hadden we de net sleutel van het nieuwe huis. We moesten verhuizen. Ik moest alleen verhuizen. Ik mocht geen hulp inhuren, want hij had corona. Dus het was echt... dus we hebben al heel veel overwonnen. Dus dit overwinnen we ook wel weer. Zo ze toen ook echt geïsoleerd Ja. Ja. van de rest van het gezin? Nee, dat niet, want we waren toch al in contact Ja. geweest. Dus nee, ik lag gewoon op de kamer gewoon. Dus, En hoe lang ben ze vanaf het begin tot als ze zei van, ja, nou voel ik me echt weer goed? Wie lang ben ze? dagen of Nou. 14, maar ik ben nog niet te gooien ermee. Nog steeds wel eens avond te last van, dus van de kortademigheid. Ja. Ik klaag niet. Ja, dat merk ik. Want je ziet geen klagers. Nee, zeker Nee, niet. ja. Nee, dat is Amsterdam. Wat brengt dat? Nou ja, er wordt enorm veel geklaagd over van alles en nog wat. Mensen hebben korte lontjes gekregen. Ja. Ja, oké, En, dat woggelen ze af en toe, maar ja. Nu moeten we toch lekker genieten, Het is mooi toch weer. mooi weer. En, Vrijdag kunnen lekker op mee de bezig schaatsen en zijn. hoe Dus, Ja, heb ik op het dienst gestonden. Nou, met de kinderen echt niet. Maar ik heb wel er wel even. opgestangen, maar niet met de schaatsen. Hoe lang had je niet geschaatst? ja, we zijn een paar jaar terug nog naar de ijsbaan geweest. Hè? Mhm. Maar ja, daarvoor geen idee. Voor 15 die jaar of kinderen zo. was dat natuurlijk heerlijk om Ja. even te kunnen schaatsen. Ja, absoluut. En voor onszelf ook. Ja. Je kunt weer even lekker uit, je kunt af en toe wel eens een praatje maken met iemand. Ja. Echt niet verkeerd, dat was echt leuk. Ja, Hoeveel kinderen hebben jullie? 2. 2. 2. Ja. En had ik dat goed? Heet die Vince? Vince. Vince. Ja. En? Ziggy die is Ziggy. aan het logeren bij jouw vriendinnetje. Oh, Ziggy is een meisje. Ja, Ja. ja. Kijk, Is kan ze- voor allebei. Hè. Ziggy is een afkorting van of heet ze ook echt Ze Ziggy? heet gewoon echt Ziggy.